blijven even bij debatten, want over precies 3 weken zijn de verkiezingen en er komen weer heel veel verkiezingsdebatten aan. Vrijdag is dus het NOS-debat op Radio 1 en zondag volgt het RTL-verkiezingsdebat. RTL. Eén Vandaag heeft dan nog het Eén Vandaag-debat. Het Jeugdjournaal heeft het Jeugdjournaal-debat en Arie Boomsma heeft een ijsbad. Voor elk wat wils. En ik vroeg me af, hoe lang doen we dit al? En hoeveel invloed hebben die tv-debatten? Nou, dat ga ik allemaal vragen aan Tex de Wit. Het is tijd voor... Tekstalk. Yes, een Tekstalk en bij het scherm. Klap maar even door, Tex de Wit. Tex. Jij hebt meer dan 60 jaar aan Nederlandse televisiedebatten gekeken. Daar ben je weken mee bezig geweest. Wat heeft dat met je gedaan? Weet je, dat soort vragen, Arjen, daar heeft de kiezer dus niets aan. Hè? De kiezer wil gewoon dat wij aan de slag gaan. Die wil zijn boodschappen kunnen betalen. Die heeft het gehad met dit soort dingen. Sinterklaas bestaat en hij zit daar. Wacht, wat? Oh. Sorry, ik heb inderdaad heel veel debatten gekeken... en ik moet weer even wennen aan normaal praten. Oké, ja. Oké, laten we beginnen bij het begin. Het allereerste televisiedebat in Nederland was in 1963... tussen Vondeling van de PvdA en Toxopeus van de VVD. Er zijn helaas geen beelden meer van, alleen wat foto's. Hier zegt de debatleider net... kijk jongens, die toverlantaarn daar, dat is een videocamera, dat is nieuw. Nee, maar geen beelden dus. Nee. Dus je weet niet of het een goed debat was. Nou, dat weet ik wel, want er verscheen een recensie in de krant. Hier, een heel artikel met foto's. Hier zie je ze vlak voor het debat, hè, krijgen ze nog even make-up op. Ja? Is dat belangrijk voor een tv-debat? Make-up? Kom op, Arjen, jij hebt dit programma 1 keer zonder make-up gepresenteerd, weet je nog? Ja, oké. Nee, ja, oké. Ja. Nee, ja, dat is niet heel... Oké, haal maar... Ja. Zal ik hem weghalen? Ja, haal maar weg, ja. Ja, zal ik hem weghalen? Ja, haal maar weg. Ja, oké, nou, haal maar weg. Oké. Nee, maar over het debat schrijft de krant... samenvattend als steekspel aardig om te volgen... als bijdrage tot serieuze meningsvorming... in deze vorm vrijwel waardeloos. Oké. Dus ze vonden het veel show, weinig inhoud. Ja, dat hadden ze dus direct na het eerste tv-debat al door. En toen dacht Nederland, weet je wat... dit gaan we veel vaker doen. Hier. Dit is een debat uit 1966. Ja, het zag er een beetje uit als een schoolklas. Die gast in het midden heeft ook echt zijn tas meegenomen. Stuurt. Ja. Nou, en dat debat begon met een wervende introductie. Morgen, dames en heren, vinden de verkiezingen plaats voor de Provinciale Staten. De Provinciale Staten doen belangrijk, maar geen spectaculair werk. Ze doen geen spectaculair werk, dus blijf kijken. Nou ja. Een paar jaar later hadden we ons eerste tv-debat relletje. Want de grote partijen wilden niet dat de kleine partijen ook meededen. Dus ze kwamen collectief niet opdagen. En toen ging het op het laatste moment helemaal niet door, dat debat. Wauw. Maar wat kwam er toen dan op tv? Nou, de AVRO zond een oud optreden uit van Tom Jones. Hè? Deden ze dat vaker? It's not unusual. Gaan we naar 1972, een debat tussen Hans Wiegel en Joop den Uyl in Groningen. En daar zagen we de eerste beroemde Nederlandse politieke one-liner. Hier wordt de democratie ondermijnd. Hier worden de mensen opgevoed in de politiek van de illusie. Sinterklaas bestaat. Daar zit hij, achter de tafel. Maar zit den Uyl dan nou gewoon een borrelnootje te eten? Ik denk een pepernootje dan, hè? Ja, maar dit is dus een tip voor politici. Bereid een goede one-liner voor. Ja, want met een goede one-liner debatteer je net iets fijner. Ja, een goede one-liner. Maar precies. Nou, in 1981 hadden ze iets nieuws. Bij een KRO-debat tussen Van Agt en den Uyl... was er een notaris om te bepalen wie er mocht beginnen. Oké. En dat was dan gewoon met kop of munt of zo? Nee, nou, hij had een iets andere manier bedacht... en daar had hij ook ietsje meer tijd voor nodig. Nu het debat den Uyl Van Agt. Wie gaat beginnen, maakt een notaris uit. Dat is notaris G. de Jong uit Hilversum. Meneer de Jong, wie gaat er beginnen en hoe gaat u dat bepalen? Ja, meneer Langbent, daarvoor heb ik de beschikking over 2 soortgelijke kokers en 2 naambordjes. In elke koker gaat 1 naambordje. 1. En dat is 2. Na grondig schudden van zal ik de trekking verrichten en constateer dat deze loting gewonnen is door
de heer Van Acht. Dus door die grondig schudden... Die kokers die kunnen ook helemaal niet bewegen in dat ding. Nee, Van Acht lag nog gewoon bovenop, volgens mij. Maar Ja. in 1981 waren ze sowieso lekker aan het vernieuwen. Want wat dacht je van een muzikaal intermezzo tijdens het Afro-debat? Ja, dat kan wel zijn, maar het ligt gewoon precies hetzelfde. Bedankt. Dan wil ik voorstellen dat we voor wat het debat betreft even gaan pauzeren, even gaan afkoelen. De gemoederen zijn verhit, lijkt het me. Met een slokje jus d'orange of wat anders kunnen de heren lijsttrekkers zich dan opmaken voor de volgende ronde. En onderwijl speelt voor hen en voor u het Roemeens orkest van Radu Simeon. Heren, gaat u gang. Een Roemeens orkest dat tot 8 telt. Ja, waarom ook niet? Dit was, neem ik aan, eens, maar nooit meer. Nee, dat klopt, ja. Nee, want een jaar later kozen ze voor jazz. In huishoudens waar meer uitkeringen tegelijk op tafel komen. Dank u wel. En toen was er muziek. De combo van Tony Eck. Dit is fantastisch. Dit is fantastisch. Ja, verderop in de jaren 80 zagen we nog een grote verandering. Want toen werd Paul Witteman uitgevonden. Daar hebben we heel veel debatplezier van gehad. En het aantal debatten nam toe. En dat merkte hij ook een beetje aan zijn aankondiging. Ik stel de 5 lijsttrekkers maar niet meer aan u voor. U heeft ze de afgelopen dagen regelmatig op het scherm gezien. Het zijn bekende Nederlanders. U kent ze wel, boeien. We gaan beginnen. Dan komen we in de 90's, en dat zie je ook. Hè. Wim Kok, blokken met pastelkleuren, in de hoek een dode plant. Ik denk door zure regen of zo. En dit was ook de tijd dat de commerciële televisie opkwam. En we kregen ook debatten op RTL 4. RTL. En merkte je daar ook iets van? Was dat anders of zo? Ja, soms wel een beetje. Allereerst is hier Ad Melkert. Hij is 46 jaar oud. Betrouwbaar en daadkrachtig wil hij zijn. Jan-Peter Balkenende. Hans Dijkstal is de derde. Zijn leeftijd is 49 jaar. Hij honkbalt en hij speelt saxofoon. Jezus, waar kijk ik naar? Ja, dit was een debat tijdens de Soundmix-show van Henny Huisman. Oh, natuurlijk. Ja, wat je ook krijgt, steeds meer praatprogramma's waarin ze de debatten nabespreken. En daarin worden opmerkelijke fragmenten eindeloos herhaald. Dus wat je vanaf dan ziet, is dat één moment cruciaal kan zijn in de campagne. Zoals in 2006, toen Jan-Peter Balkenende tijdens een debat besloot om Wouter Bos te dissen. Meneer Bos, in de eerste plaats draait u met uw standpunt over het ontslagrecht. En in de tweede plaats bent u niet Maar eerlijk. wie draait hier nou? In het verkiezingsprogramma staat niks. Eerlijk, meneer Bos. In de stemwijzer staat iets dat niet klopt. En u bent niet eerlijk. U draait en u bent niet eerlijk. Dat heb ik een keer tegen DJ Jean gezegd. Hoezo? Nou ja, hij zegt, ik doe nog 3 nummers. En dan werden er 4. Dan denk ik, je draait, maar je bent niet eerlijk. Ja, toch? Heftig verhaal, ja. Ja. Nou, door dit moment won Balkenende van Bos. Maar bij de volgende verkiezingen had Balkenende aan 4 woorden genoeg om het voor zichzelf te verpesten. Ik hoop ook dat mensen die vraag zich zullen stellen als straks op 9 juni... de stem Welke 3 partijen, meneer Balkenende? U kijkt zo lief. Oké. U garandeert. Ja, dit was het einde van Balkenende. Ja, hij weet het hier ook al. Je ziet hem kijken van volgens mij ga ik wat meer tijd doorbrengen met mijn gezin. Ja, in 2012 was dit het beslissende moment van de verkiezingen. Een debat tussen Rutte en Roemer. En dat was spannend, want de SP stond met Roemer bovenaan in de peilingen. En Roemer vroeg aan Rutte waarom hij het eigen risico wilde verhogen. Want dat was een VVD-plan. Maar Rutte deed toen dit. Leg mij en Nederland nou eens uit waarom u nou zo voor het verhogen van het eigen risico bent. Dan leg ik daarna uit waarom ik dat een heel onverstandig idee vind. Ik ben niet voor het verhogen van het eigen risico. U bent fors voor het verhogen van het eigen risico. Nee. Dat gaat alleen maar omhoog. Rutte besloot keihard te liegen, maar het werkte, want Roemer raakte helemaal in de war. En uiteindelijk won Rutte de verkiezingen. Dus ja, bluffen werkt. Maar dat geloof ik niet. Nee, echt, in 95% van de gevallen werkt bluffen. 95? Jeetje, wat veel zeg. Wauw. Ja,
Ja, echt hoor, 95, ja. Wauw. Nou ja, er blijven debatten bij komen, zoals het Jeugdjournaaldebat. Daarin mogen ook kinderen vragen stellen, zoals deze in 2017. Een vraag aan alle lijsttrekkers. Wat vinden jullie goed aan elkaar? Dat is een hele goede vraag. Wat vinden jullie goed aan elkaar? Ja, dat is een hele goede vraag. Daar sta je dan. Moet je ineens een compliment uitdelen aan je aardsvijand? Nou, gelukkig kon Alexander Pechtold heel mooi zeggen wat hij goed vond aan Sybrand Buma. Politici laten niet vaak iets van zichzelf zien. Maar heel lang, elke keer, twitterde Buma over zijn konijn. En dat vond ik zo leuk dat hij dat liet zien. Maar het konijn is dood. Ja. Wat ik heel goed vind aan de heer Buma is zijn dode konijn. Ja, mooi compliment. Nou ja, 2 jaar geleden was er weer een primeur, namelijk het eerste debat bij SBS. En toen ging het weer over het eigen risico, nu met Wilders en Timmermans. En dat ging, misschien weet je dat nog wel, zo. Eigen risico moet afgeschaft worden. Zo is het. Ja, stap voor stap. Meneer Timmermans, ik ben chronisch ziek. Dat moet stap voor stap gaan, mevrouw. Als ik het morgen kon doen, zou ik het morgen doen. Die mevrouw kan €385 niet betalen. En u zegt, laten we even wachten. U kan wachten met dat geld. Mevrouw kan niet wachten. Mevrouw moet nu het geld hebben. Nou, hierna zijn ze meteen gaan pinnen. Maar applaus dus voor Wilders. Hij werd gezien als de winnaar van het debat. En dat had misschien ook iets te maken met de nabeschouwing. Wilders die is zo goed in het debat, die bluft hem steeds af. Ook hier in dit debat zie je wel zijn ervaring. Je ziet wel dat hij een echte debater is. Hij is echt verbaal Champions League. Ja. Hij is zo ontzettend ad rem. Ja. Nou, op een gegeven moment had hij een soort traan uit zijn ogen. Daar zei ik wat van. Ja. Maar hoe snel die dan is, hè? Zo. Knap, hè? Ja, knap. Dat hele panel zat lekker op Wilders te gijpen. Inclusief de gespreksleider zelf, Wilfred Genee. En mede hierdoor kregen we dus het PVV-kabinet. En dat kabinet besloot om het eigen risico... in 1 keer af te schaffen. Nee, want dat kan dus helemaal niet. Nee, om het over een paar jaar te halveren. Dus een beetje het plan Timmermans. Oké, maar dat maakt dan dus niet meer uit. Want het gaat daar niet om. Het gaat om dat ene moment in het debat. Precies, ja. Jij snapt het. Nou, en voilà, dat was 60 jaar Nederlandse televisiedebatten. Een raar fenomeen. En zoals ze 60 jaar geleden al concludeerden... het is vaak veel show en weinig inhoud. Dus kijk er vooral naar, maar laat je stem er niet van afhangen. Ja, nou, lijkt me een goed advies. Dankjewel. Tekst er weer!